Justus van Effen schreef aanvankelijk alleen in het Frans. Hij schreef blijspelen en vertaalde Engelse werken in het Frans, bijvoorbeeld Robinson Crusoe. Pas 4 jaar voor zijn dood begon hij Nederlands te schrijven en dat heeft hij dan ook wel heel veel gedaan. Hij schreef bijna in zijn eentje de hele Hollandse Spectator vol. Een weekblad dat je het Vrij Nederland van de 18e eeuw zou kunnen noemen, een opinieweekblad. Hij wilde de uitgangspunten van de verlichting onder de mensen brengen. En dat deed hij door gefingeerde berichten te schrijven en daarover dan een moreel oordeel te vellen. Om te laten weten hoe het hoorde. Hij is eigenlijk de eerste journalist, zou je kunnen zeggen, van Nederland. Een witte roos voor Justus van Effen die ik leg voor de deur van de Sint-Katrienkerk in Den Bosch. Want we kunnen de kerk vandaag niet in. Een witte roos voor Justus van Effen. Mij dunkt dat bij alle volken het middelbare slag van mensen het best is en zulks meen ik wel voornamelijk in onze landaard te hebben ondervonden. Ik wil garen bekennen dat ik met dergelijke lieden het liefst omga. Mijn nieuwe vriend is niet openhartig, rondborstig, oprecht. Het is de oprechtheid en openhartigheid zelfs. Niets kan goedaardiger en vriendhoudender uitgedacht worden. In zijn ledige uren is men hem altijd welkom, voornamelijk indien men voor een verstandig of geestrijk man te boek staat.